Verkiezingen voor Miss Teen of Friesland en Miss Beauty of Friesland doen het goed in uw regio. Dit jaar hebben we meerdere jonge vrouwen uit Noord-Eerst-Friesland haar plaatst voor de provinciale finales. Ja, strijden net alleen om de felbegeerde titels, maar ook om de eer om Friesland te vertegenwoordigen in de landelijke finale. Onder de finalisten bevinden zich kandidaat nu dan Wout, Twieselheide en Monijn. En in de studio is nou Anna Seerske Banga uit Twieselheide. Of nou ja, staat ze ze uit de heide. Ja. Ja, Anne Seerske. Nou, allereerst de zuster echt prachtig uit. Dank u wel. En het is net de eerste keer dat je toen mij doet, hè? Klopt. Ik heb vaak hier ik mij die inderdaad. En hoe is dat toen voor die Aron? Nou, ik vond het zo'n leuke ervaring. En ik had zoveel leuke mensen leren kennen en famkes. Dat ik dacht, nou, dit hier moet ik weer mij doen. Ik had mezelf zo wat leren ontwikkelen. En presenteren vind ik nou echt totaal net meer spannend. Dus en dat zijn natuurlijk wel kwaliteiten die nodig hast om de street om te gaan. Ja. En vorig jaar best toen tweede worden, toch? Ja, klopt. Ja, we hinten correct al even hoor. Echt heel knap. Dus het is nou natuurlijk wel heel mooi wezen. Als dat eerste plakje helje is. Dat zou wel prachtig wezen, of net? Ja, zeker. Dat is zo prachtig wezen. Ja. En hoe bist je met dit evenement in aanraking kwam? Ja, vorig jaar kreeg ik een berichtje via Instagram van Hedy. En die zei, nou ja, ik ga even op die Instagram zien. En nou, toen liep het me eigenlijk wel perfect voor deze misverkiezing. Liek het hij die wat? Dus ik, eerst even scan. Ik dacht, ik volg het al vol. Maar is dit iets wat ik graag wil? Nou, en toen had ik toch besloten om de casting te gaan. En toen ik terug. En toen dacht ik, nou, dit is eigenlijk heel erg leuk. En zo heb ik dit hier weer inroggelen. Ja, en wat is nou precies het leuke erom? Ik denk sowieso, vind ik de organisatie heel leuk. Hoe ze mij omgaan, hoeveel dat van hun leerst. Ze zijn eigenlijk wel echt een voorbeeld voor jonge vrouwen. En ontwikkelen, je leert jezelf sabbelt ontwikkelen. En ik mij presenteren, mij gespreks voeren. Ja, eigenlijk alles. Nou, en natuurlijk de leuke famkes die al je mij nog in het traject. Iedereen die strijdt voor dezelfde titel. Maar als je daar in één keer is, maar al eerst, dan merk je dat net. En dan is het eigenlijk de beste vriendin van elkaar. En zo staan wij in dat traject met z'n allen. Oké, ja, want vaak als het een beetje tenminste, dat is dan het beeld. En dat is misschien ook wel toch films of oren dingen wat daar stonden kan. Dat stinkt, nou, dat is nou dan ook wel zeggen. Maar al die famkes we bij elkaar en die gunt het oren, het lucht haast net in de eigen. Maar dat is totaal net zo? Nee, dat is echt totaal net zo. Ik ren regelmatig achter iemand en dan zeg je van, oh, maar correct even een chef dan of even foto's van elkaar, meidje. Koos hier goed van. Wij staan al jaren elkaar daar sporten. Oh, dat is wel heel mooi om te jaren. En als er om mij doet, mag dan ook bepaalde trainingen volgen? Ja, wij één keer in de hebben we dan een training. Nou, les niet een trainingstijd. Dan komen we naar je sponsor bijvoorbeeld. Maar catwalk rennen leren wij vaak voor de finale. We krijgen nou aan een walk the line. Ik is met je al terug was door mij maken haast en kersttips van een oor krijgen, maar dan kies ik gewoon echt even met elkaar praten als een grote vriendinnengroep eigenlijk. Dus dan kies best wel volle trainingsdagen en sponsorbezoeken, maar zo dan. Ja, en binnen dan ook specifieke eisen als je die op jou is, door best nou benaderen terug in, maar maast je ook bepaalde maten haak, bepaalde lengte, figuur of helemaal net? Nee, dat is het totaal net. Nou, het is hosto zelfverzekerd in je lichaamstest. En als dat uitstralen kerst. Het is heel erg die uitstraling. Best op uitzacht bewust. En dus eigenlijk maakt het helemaal niks uit hoe grut als best, hoe lang als best, hoe dun als best. Dat maakt het helemaal niks uit. Nee, het gaat puur om hoe sto die zelf presenteren is. Hoe sto in het leven stist. Ja. En dat is wel heel mooi. Want je denkt toch aan van nou ja, de perfecte maatjes, een mooi kopje. En, maar er wordt dus toch meer zien naar wat kisto de wereld brengen. Klopt, en zo denken dit direct in. Want nou ja, eigenlijk, wat je al zei, het perfecte plaatsje eigenlijk. Maar wat is dat eigenlijk? En maak je daar nou echt op liedje om hier om mij te doen, maak je daar op liedje om mooi te wezen. En daar denk ik het direct voor dat iedereen prachtig en uniek is op zijn eigen manier. Ja, mooi verhaal. Hey, en de finale is dit hier op 6 april in de Harmonie in Ljouwert. Ja. En zoals nou, stiert het dan even stil? Of dost u achter de schermen heel veel dingen om die kleer te maken van 6 april?
Nou ja, achter de scherm doe ik best wel vol. Ik oefen niet weer op mijn hakken te rennen. Daar ik natuurlijk ook een net in. En ze winnen al heuger als varig dier. En nou ja, een leuke jurketje voor de finale. En natuurlijk die trainingsdagen, sponsorbezoeken. Dus daar ben ik wel heel erg mee bezig. En mijn social media op dit moment. Ja, dus dat wordt ik helemaal vol plemd. Maar alle jaren dingen oer de Miss Teen of Friesland. Ja, klopt. Hast u ook nog tips voor famkes, jonge dames die het misschien volgend jaar meid van willen? Hoe kun zij hun daarop voorbereiden? Ja, zeker. Sowieso jou ik gewoon op als het leuk lijkt. En nou, hoe kun je die op voorbereiden? Nou, keep je per hakken of zorg wat als haast. En oefen je daarop. Leidt je, heel veel leidt. Dat is het allerbelangrijkste. Dat is wat ze zien willen. En ja, zwaag je er gewoon voor dat het heel veel lakens. En leuk oerkomst in de groep. Dan ja, en een goed verhaal natuurlijk. Zeker. Ja. En dan daar komt dus ook heel vier mij. Nou, wij hopen natuurlijk ook dat je heel vier komen meist. En ik wens je namelijk heel veel succes. En hou eens even op de hichte over de uitslag. En nou, Anna Seerske, heel veel succes. En waar weet komst op plakje nummer 1 dit hier. Ja, dankjewel. Laten we het hopen. Techniek Kees Bakker. RTV NOF. Stad, Waard en Woorden. De Weekend Nieuwsshow.